we zijn nu een dag later. Wat gaat er nu nog gebeuren? Waarom is de brandweer nog steeds bezig? Ja, zoals te zien is, zijn er nog enkele eenheden hier ter plaatse. De loods achter de woning heeft ook gebrand. Deze is gedeeltelijk ingestort. En daaronder zitten nog een aantal hitteplekken. Er komt nu een kraan ter plaatse om het pand weer uit elkaar te halen, de loods. Zodat we ook die hitte uit het pand kunnen halen.